Dit programma is mede mogelijk gemaakt door de Rooineus, Haringinleggerij van Gladbeek en Koekelkoren Dranken. Dag dames en heren, het is vandaag zondag 13 januari. Het is weer zoiets. Het denkelijk moment gaat over enkele ogenblikken aanbreken. Bij mij staat Tempelier Guy en hij vertelt natuurlijk over het thema van dit jaar. Dit jaar is dat Vrouw Vergevee. Guy, vertel, wieso? Vrouw Vergevee. Het is een hommage aan Annie van Loo, die jarenlang Vrouw Vergevee heeft gespeeld. En Vrouw Vergevee woonde in het Langresje en die ging, haar man heeft daar een nijkistje voor haar uitgemaakt en ze ging met dat nijkistje bij de lui rond om geld op te halen om een fietsje te organiseren. En dat nijkistje is eigenlijk altijd gebleven en Annie van Loo heeft Vrouw Vergevee uitgebeeld. Hij heeft dat jarenlang gedaan en daarom is ook de Tempelismedaille, die daar ook op de wagen te zien is, het nijkistje van Vrouw Vergevee. En de nog lustigheid is tegen demaskeerde zeter ook. Ik zweer bij het nijkistje van Vrouw Vergevee. Is dat wat ieder jaar terugkomt? Wat doet die installatie eten of komt? We proberen ieder jaar een thema te maken en daarom willen we dat ook al tijdig aankondigen om daar een heel seizoen naartoe te groeien. Dus wat gekoppeld is aan of een hommage, aan lui of een instelling of personen die toch een link hebben met de vastelavond. Het is vandaag weer heerlijk weer. Wie krijgt dat toch ieder jaar weer geregeld? Ja, het is fantastisch weer. En het is eigenlijk vandaag ook, dat mag ik best zeggen, een dubbel gevoel. We hebben deze week helaas een goede vriend Boy Olivers verloren. Maar ik denk dat Heer daarboven nu zit en denkt van ik zal die jongens met carnaval niet in de steek laten en heeft het zonken al geschikt. Want ja, vastelavond is toch het speel van de lach en de traan. En die traan huurt er ook bij en die hebben we ook behoorlijk gelaten het afgelopen jaar. Maar de lach moet toch de overhand krijgen, want het leven gaat weer, alleen gaat anders en daar huurt de lach bij. Gaat Geer die demasqué nog gaat versoberen of blijft het gewoon wie het was? De demasqué blijft wie het was, want we roepen is een stadsprins uit. En we hebben interne momenten waar we Boy herdenken. En gewoon zich ook heel schoon begeleiden naar zijn laatste rustplaats. Maar onze president zal op de markt ook even memoreren aan Boy. Wie ziet de dag voor de nu nog grote onbekende door uit? Is er al onderweg? Ja, het is al onderweg. Er is vanmiddag op een geheim locatie, wat we ook allemaal niet weten, opgehaald. Dan is er even goed verzorgd, nog in de watten gelag. Zien de zenuwen uit hem gemasseerd nummer gaan. En dan is er nu onderweg in de wagel, hij naartoe in de Prinsenwagel. En met strand zult je nog wel zien, dat komt er aan met een prachtige kop op, want hier speelt de maan van Vrouw Vergevee. En alle Tempeliers hebben ze altijd gehoopt dat het eens mocht gebeuren, zien nu als vrouw verkleed. En wie? Dat moeten ze straks zien. Ze zien allemaal Vrouw Vergevee en de nog lustigheid die hij komt te staan is hun maan. Nou, we zullen het allemaal merken. We gaan nu ook snel even naar de markt. Voordat we weer naar de demasqué gaan, komen we eerst loeren naar een korte impressie van de cortège die daar aan vooraf gaat. Hij ziet hier het garderegiment Kakkelpiepers, wat de komende 4 weken de grote onbekende zal bijstaan in zijn prinsschap. Met in de gelederen natuurlijk Ait Stadsprins Han van den Akker, eerste jaar tot de middel verleijarig geïnstalleerd. Hij ziet hier de Slaibuk dus uit Ami met het prinsenpaar Richard ten Eerste en zijn prinses Erna. Hij ziet hier carnavalsvereniging De Mineurs, voorgegaan door Roger Hensen, geregeerd onder de naam Hertog G. den Eerste.
Hij ziet hier uit Sint-Pieter de Mozesaurussen. En gisteren kwam bij de viersprong op Sint-Pieter Jordi I, Jordi Nulens, als 58e prins onder het maskehoed. Hij ziet hier prins Mark I met zijn prinses Sandra van de Kribbebieters. En de Kribbebieters komen uit Heegt. Natuurlijk uit Wittenvrouwenveld, de Dromedarissen. Ze repen gisteren hun markies uit. Martijn de Eerste. In het trefcentrum van Wittenvrouwenveld wordt hij als 43 markies van de vereniging. Kom hier onder de maskehoed. Hij ziet hier uit hier de Schraveleers met hun jeugdvereniging, de Schraveleertjes. En als prinspaar van de Schraveleers is dit prins Peter II en zijn prinses Claudia. Ze zullen dit jaar de 3 dagen de doorgoeien in hier. Hij ziet hier vastelavondsvereniging de Mallebergers. Hij met prins François de Ierse op de wagen. Ze lopen dit jaar get gehavend in deze optocht met. Hun magazijn wordt getroffen door brand. Maar het maakt de pret er niet minder op. De Beerbieters uit Borgharen verleiden week op de 5e repetie in Haren hun nieuwe prins uit. De aanwezigen zagen Ben Lumens alias prins Ben II onder het maskehoed komen. En als gigantisch en aantig is, kan dat alleen nog maar betekenen tot de grote onbekende de kans op bemeren is. Ze maken een rijtje met dat Keuper. Je ziet hem niet. Hij heeft een masker, wat is hem dat? Vallen van de streek bij Keuper op de showers van Roland Dier. Voorzitter Kanselarijraad, hij is er! Laat het eens zien! Voor de grote demasqué werd eerst afscheid genomen van Prins Han I, die verleden jaar Maastricht wie een wierdige prins voorging. Zodat we hun nog even kunnen zien en kunnen bedanken voor datgene wat ze voor Maastricht in 2012 hebben betekend. En mag ik dan ook vragen om Duo zelf naar boven te komen, zich veerdig te maken en zo meteen een liedje, een lieflied van hun te gaan zingen van vandaag beginnen die. Reciteren onder hem, bekjes, bruggen, alles ignoreren. De regime zet niet met de tv. Confetti met z'n zelfs op de play. Op de zwaarste in de stad. Dan is nu het denkelijk moment aangebroken. De demasqué van de groeten onbekende. Vastelavond vierend volk van Maastricht. Reurt uw trom en blaas uw dissonante
onze toenen. Want nu gaat het gebeuren. Onder het masker komt uit Oscar van den Berg. Hij gaat regeren onder de naam Oscar de Eerste. Hij woont in de wethouder van Kaldenborglaan in Sjaan. Is getrouwd met Yvette Dekkers en heeft 3 kinderen. Bas van Bekans 12, Tom van Bekans 10 en Frederik van 2,5. Hij is 41 jaar en is salesmanager van Gaas en Groene Elektriek. En dan gaan we vasthouden! In de lucht ben ik, wat ik altijd willen zien. Prins van Maastricht, of dan getrien met de wasmachine. In de lucht ben ik, de Romein in Maastricht heeft gezien. 50 cent van vals, je als Sinterklaas en maar niks doet wat ik verzin. Ik kom hem naar hem te loeren, maar we willen ook geren. De allereerste prinselijke woord van zijn hooglustigheid, prins Oscar de Eerste huren. Maak een geweldig dag. Ja, nu is het ongeveer, ja. Leek vastelovend vierend volk van Maastricht. Hij stond weer op de wereld. En mijn hart, wie waren we hier? Klop wie je voelt, En mijn hart gaat open. Juist zo open wie de lucht. We voorzien, Maastricht, Slovenië is toch ook dit jaar weer een echte Maastricht neer. Opperste vastelovend weer, koud en zonnig. Vastelovensdag, fantastisch dat we met z'n allen samen hier op de Meijer staan. Want vastelovend, dat is een feestje, dat viert ze samen. Dat viert ze samen met de tempeliers en met de kakelpiepers. We lopen erachteraan en we maken er een gezellige boel van. Dat viert ze samen met de zate Hermaniekes. Ja, en ik durf het nu te zeggen, met mijn band te vieren. Van grond erachteraan en een bubbel lustbeen. En dat vieren ze samen met de Einzelgangers en met alle studenten hier in Maastricht. We maken een hele grote rij aan uit. Van de Merit tot aan de Vriendhof en terug. Leef vastelovend vierend volk van Maastricht. Vastelovend zit in de bloed. Vastelovend, daar krijg je warm van. En vanaf nu, de komende 4,5 week, tot aan de zondagmorgen, ik hoop dat je er allemaal ziet op de markt als we de vastelovend inluien. Vanaf nu zeggen we weer, eindelijk ben ik wat ik altijd heb kunnen zien. Lang leven Maastricht en lang leven de Maastrichter vastelovend. Hey! Hiep hiep hiep. En volk van Maastricht, roep met me goed. Lang leven prins Oscar de Eerste. Hiep hiep hiep. Hiep hiep hiep. Hiep hiep hiep. Namens de kijkers en luisteraars van RTV Maastricht, van allereerst van harte proficiat. Dank je. Vertel dat gevoel, wie dat masker eindelijk eraf mocht. Wat ging er doorheen? Ja, ontluiing. En dat kan je nog 1000 keer zeggen. Ik loop al 4 weken lang met dat goedje heen in mijn kop, samen met mijn vrouw. En samen met nog een paar tempeliers, zeg maar. En ja, die gast heeft vandaag, we hebben vanmorgen samen gezeten. We gewoon in een week verzamelen voor ons allemaal bij de statie. Dan gisteren die cortège in. Ja, en dan krijg je energie, gek. Dat is geweldig. Ja, hoe gelukkig je ook nog bij de Battenvier zit. Wie heb je dat geheim bij die jongens en meisjes kunnen houden? Ja, bijna onmogelijk, maar echt wel. Ik heb mijn tong 86 keer gebrand, zeg maar. Iedere keer wel omdraaien, maar. En dan smoes je dit, smoes je dat. Ik moest een vergadering meteen, maar dan ging ik de andere kant op, zeg maar.
Ja, vanmorgen om 12 uur kreeg je een laatste sms'je. Oscar, bist je nog aanspreekbaar? Dan heb je nog goed druk je sms. Bij ons gaat dat. Wat gaat je deze vastelavondsperiode, wat wilt je nu zelf gaan uitdragen? Ja, vastelavond is voor mij echt het feest van de Maastricht van ons allemaal samen. Samen met jong en oud, samen met groot en klein, met arm en rijk, met groot en klein, met alle lui die er goed zin in hebben met ons met te gaan. En we gaan gewoon allemaal een groot feest boeten samen met de harmoniekers. En dat vind ik heel erg belangrijk is wat te vieren. En met die groepen met wagelen die zich ook kunnen aanpassen. Gewoon we er samen een chic feest te maken. Er zien nog lui die thuis voor de televisie zitten die hij niet op de merk bij kunnen zien. Ja. Heb je misschien een woordje voor die lui? Dat heb ik zeker. Riegig tot hun? Danig. Leef leukjes, als je er niet bij kunt zien, als je nou groot of klein ziet, jong of oud, of dat je krank ziet, of dat je voor de kranke lui zit aan het zorgen. Als je kunt er niet bij zien vandaag of in die weken na de vastelavond of tijdens de vastelavond, dan komen we weer naar u toe en dan helpen we u, dan maken we er samen een chique avond en een chique vastelavond van. Dank u, voorzien ons rap. Hoe gelukkigheid mag ik van harte bedanken voor deze eerste beurt. En ik zie nu binnenkort terug voor het Prinsportret. Is dat goed? Komt goed. Maak er een schoen aflevering van. Leer de lui beter kennen nog. Komt goed. Hartstikke bedankt en veel plezier. Tot plezier hoor. Lieve lui, het zit erop, het is bekend. Prins Oscar de Nierse gaat Maastricht regeren met die 3 dagen van vastelavond. Zoals gezegd in het Prins-interviewjes, we komen natuurlijk bij hem terug voor het Prinsportret. Dat wordt aanstaande vrijdag al uitgeschikt. Dus loert dan zeker weer naar TV Maastricht. Maar ik bedank voor het loeren en Gerard tot de volgende keer. Sinterklaas, het maakt niks uit wat ik verzin. Minkje is met Fran, lang lies op kak met tantes vastelavond, alles kind. Dit programma is mede mogelijk gemaakt door de Roeineus, Haringinleggerij van Glabbeek en Koekelkoren Dranken.